lekker wil worden, we de tijd nog hebben. En ik dacht, ze komen schuimbekken binnen uit de kuip, maar ik pak gewoon een glaasje met wat schuim en kan hem beleven, geloof ik. Ja, weet je wat het is? Dus, ik ben fucking zuur van, maar tegelijkertijd voelt ook iets vertrouwder dan de afgelopen weken. Omdat ik het niet uitvoerde om zoveel vertrouwen te hebben. Snap je wat ik bedoel? Ja, toch? Boazie, Karin, Rianne en Westendorp! Een leegte en tegelijkertijd 1 voor 1, 8 voor 8, 2 voor 2, 10 voor 10, 3 voor 3. Ze vullen ruimte van de ene naar de andere kant. Golvende bewegingen. Waait het? Is het die ene zachte streling? Misschien is het een simpele aai. Misschien een simpele aai over je bol. Gedachten verspreiden in lijnen, kleurend in nog onuitgesproken tonen. Maar langzaam, als een opgang, sprekend zijn. Een veld van verlangen, verlaten, verlopen, met een vervolg. 3 voor 3, 10 voor 10, 2 voor 2, 8 voor 8, 1 voor 1. Vooruitgang. Vol. Karin, Westendorp! Ja, terwijl de tent zich langzaam vult met enig beteuterde sjaal gaan kondigen. Ja, die wil ook nog wel wat, maar dan gaan we eerst nog even luisteren naar onze man die zich altijd verheft van de bar. Ook voor treurende Feyenoord fans. Hier voor jullie, Carl Stelweg! Een gedicht over mijn slordige verleden. Tot zover mijn inleiding. Brak. Fijn is het eigenlijk om brak te zijn. Je staat weer op appel, maar steekt nog slonzig uit je boord. Huivert in het gareel, vaart nog op een bodempje beschonkenheid. Fijn is het dan eigenlijk om brak te zijn. Fijn is het feitelijk om brak te zijn. Surrogaatvis van onder de douche. Aanspreekbaar, net voldoende toonbaar. Opstandig vrolijk opgekrabbeld en ondertussen koester je het bezit van de spitsvondige kater, de gloedvolle nabrander, het montere bederf dat nog in jou smeult en dat zegt, jij doet mee maar hoort er niet bij, jij even blij, want kijk, jij leeft, jij borrelt, gist en sprankelt, ook al zie je asgrauw, fijn is het dus eigenlijk om brak te zijn. Fijn is het eigenlijk om brak te zijn. De kater loutert. Misschien dat de kater purificeert. Versterving door onmatigheid. Je triomfeert. Als je 's ochtends uit een nachthol kruipt. Iedereen al naar het werk ziet gaan. Terwijl jij, nuchter gezopen tot en met, afkoerst op je vrijgevochten, vorstelijke, morsige, metersdiepe bed. Fijn is het dan eigenlijk om brak te zijn. Of misschien toch nog ergens een kopje koffie met een kleinigheid ernaast. En die vrijheid, die rooft. Fijn is het eigenlijk om brak te zijn. Stille zondagochtend, na grootse doorzak zaterdag. In een stad die koel en weelderig zwijgt. De wind die steels, baldadig, met zijn kleine tere buik over een hoek van een leeg plein schurkt. Ritseling van een herfstblad of een ruwe klinkers dat hem verraadt. En alles, alles is zo eenzaam en zo zwaar beladen zacht. Verder zag de God van de nadorst dat het goed was. En is de stad van jou, de poëzie en de kraaien. Fijn was het ook toen om brak te zijn. Fijn was het klaarblijkelijk om brak te zijn. Romantiek van de roofbouw, terwijl het lichaam je nog veel vergaf. Je radbraakte je jeugd. Pronkte daar dan mee, voor tijdige verloedering, versneld verval, stelde je voor als schone daad. Je heimelijke zwakte hemelde je op, tot er niets meer te verheimelijken viel. En er niets meer om op te hemelen was, en het gedaan was met de brakke dagen, en er slechts herinneringen resten aan dat grootse, broze, kleinhartige geluk, dat nog het jouwe was, toen je om de haverklap
zo brak als een baviaan en niet noodgedwongen blijvend broodje nuchter was. Mooi. Terwijl ik bijna Emma aan ga kondigen, kijk, best trots, maar eerst ga ik door de aankondiging van Emma. Dus ik wil me rustig opzoeken. Hier voor jullie Emma Bloom! Mentale peutershouding. Deins in de tegenovergestelde richting. Geen haan die er naar krijgt. Mentale peutershouding. Lach zo hard dat de tranen geen verdere toelichting vereisen. Mentale peutershouding. Sta er zo diep dat je aandachtige onzelfzuchtigheid wordt geprezen. Mentale peutershouding. Laat je in slaap liggen door de in de gemoedige stiltecoupé. En dan er gaat een genie schuil in het onderkennen. Evenals de paradijselijke parels in verloren krabbels. Vergeet vandaag jezelf. Ja, Erik Reuger. Ik heb nog deze hoor. Oh, je bent nog steeds aan het zoeken, joh. Maar dit is je kans, hè. Ik ga even kijken, maar volgens mij is Olivier ook al huis. Maar Michel Hoed, gaat hij straks ook nog wat doen? Ja, ik heb ook wat. Ga Erik, heb je hem al gevonden? Anders gaan we eerst naar. Nee, ik heb hem niet gevonden. Nee, je hebt hem niet gevonden, dan gaan we eerst gewoon naar Michel. Hier voor jullie Michel Hoed. Dank je. Het is maar een korte, maar in ieder geval. Uit het niets, naar het niets, wat zijn we eigenlijk voor iets of iemand op zoek naar de zin van het bestaan in voortdurende onmin met zichzelf en de wereld om ons heen. We hebben het leven slechts even te leen. Geloof, hoop en liefde zijn illusies gebleken, maar we blijven hopen op een teken dat het allemaal ergens om gaat. Er is haast bij, het is bijna te laat. Want wat de rest is slechts vergetelheid, een korte flits in de eeuwigheid. Daar zullen we het mee moeten doen. En voordat ik me daarmee verzoen en voorgoed het onderspit delf, zeg ik, die zin ben jezelf. Michel! Ja hoor, en zijn bril is nog hier voor jullie, Erik Reugers! Oh, ik mag ook een inleiding houden, hè, want hij moet gedoopt. Poëzie! Nou ja, nee, dat is een grapje, maar ik denk... Jij mag alles weer op dit telefoon. Oh, maar dat ging gewoon niet in de soort. Nou ja, Leo Roman heeft ook dit gedicht geschreven voor wie dit weet. Nou, en mijn gedicht heet voor wie dit heet. Kom, verrukkelijke veldslaan. Cirkelend bord, bestek naar binnen, keurig netjes weggeborgen. De fazant mooi raakgeschoten, in visje met kop nog staart, in zeer welgevallig zonlicht, een zeer droog wijntje voor het glas ontbreekt, vlug erbij, en peper en zout, maar je vindt de tafel al meer een water geworden, smetteloos sluitend rond het buitenboord, van alle dingen op kleine schaal voor anker. Oh, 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 escargot. En schaalgegierte, zet hem op! Eetbaarheid is maar een huidje dat loslaat, woordenvol stiltes. Ik zou wel door deze woorden heen in uw heukerend gezicht willen zien. De voorkeur, de vreemde glans op uw gezicht. Wat zegt u nog niet hard genoeg? Moet je opzoeken? Oh ja, opzoeken. Ik heb het helemaal weggedrukt. Echt hè? Ja, ik ben ondertussen even aan het kijken. Ik ga sowieso, Nato gaat nog wat doen. En Matt zei, ik heb echt de afsluiter van de avond. Dus die gun ik hem net. Dat kan wel. Dat had mooi tussen ons gebleven hier. Ja, maar zo ben ik dan. Ik deel dat gewoon. Daar hoor het niet mooier van, maar ja. Daar kan ik ook niks doen. Maar. Op 3 mei zit ik overigens aan het ontbijt in Busan als jullie hier bezig zijn. Dus we gaan nog even kijken. Die had met Renato, dichters die ook nog in de...
schouwbundel iets willen publiceren, ga naar de NATO toe. Er was echt genoeg overlap, toch? Even lul. Heb je inmiddels je gedicht? Nee, hè? Nee, dan gaan we gewoon luisteren naar de NATO. Bedankt, Erik. Volgende maand weer. Renato Miguel! Ik heb wel geen uit mijn hoofd. Oh, sorry. Mojito, tell me the truth. Nou ja, ik wou een liedje over Mojito maken. Maar ik wou toch even Mojito misschien met z'n allen dan toch even herdenken bij deze. Ja, dat ga ik niet doen, want ik heb daar gedichten. Kijk, mooie aanleiding. Nou, dat is Mojito is finito. Ja, het is raar naar waarde, Tim. De dood blijkt niet Mojito-proef. Zelfs met... Wauw. Dankjewel. Ja, om richting bed te gaan dacht ik, het is... Ik moe van het denken, moe van het doen, moe van het laten, moe van het doen. Moe van het laat maar, moe van vergist, moe van vertrouwen, ik ben moe tot de kist. Moe van de codes, moe maar ik sta, ik moet blijven jagen, ik moet dus ik ga. Moe aan de wandel, moe aan het gas, een vermoeiend vermoeden, vreet aan dat wat net niet past. Moe dus de mazzel, moe flauwekul, moe eens weten, moe van benul. Moe van beloftes, moe van de schuld, de leugen is vlug, de waarheid onthult. Moe van het praten, moe van het staan, te moe om te blijven, te moe om te gaan. Moe van de drank, moe van de dood, moe van het nuchter, moe van de hoofd. Moe van het moe zijn, moe dus ik moest. Maar eens naar mijn bedje, dan is het morgen pas weer goed. Heb je toch nog wat? En waarom niet? Ja, waarom moet ik wel? Moet je wel? Ja, de jeugdstadsliefde van Rotterdam. Dat kan het nog wel, hè? Ik dacht, ze komen hier allemaal schuimbekken binnen en volgens mij was het alleen maar woorden van troost. Ja, zien wij elkaar? Nee, zien jullie elkaar 3 mei weer? Laatste gedicht van Jilles. Van Jilles! En het zijn woorden van troost. We fietsen door een foto negatief. Het is nacht, het heeft gesneeuwd. En het is steenkoud. Maar wij houden ons warm als 2 mensen waartussen de woorden nooit op zijn. In je gaap gepaard je uitputting. Van de chaos die ons omringt en wild om zich heen slaat. Onmogelijkheden binnen handbereik legt als je haar weet te temmen. Dan kun je galopperen op afgrijzelijke griffioenen over afgelegen stranden. Je kijkt me aan en legt in 1 oogopslag de tijd stil. Wij zijn de enige zekerheid van ons bestaan. We staan stil en je geeft me de loodzware kus van de liefde. De kus waarin alles zonder woorden ligt vastgelegd en de tijd en chaos van ons is. Alles is binnen handbereik, in 1 oogopslag van jou en van mij. Nou mensen, we zien elkaar op 3 mei, of jullie zien elkaar op 3 mei. Bedenk slots met ons. Bedankt Tineke. En, we kunnen nog even blijven. Dat is toch een hele hoop. Helemaal goed. Tot later!